Zet je arm op de relax. The needle. Ja. Dat is nog. Wat wil je? Loos je hart, dat heeft hij laten. Nee, check hij nu op. Check hij nu op. Dat is een vulligste vol. Gooi hem nog in. Relax op. Allebei net. Je mag doen zo. Ja, maar je staat daar wel. Wacht, hij gaat nou een andere sequence slaan hoor. Hij gaat nou een andere sequence doen. Zo begin ik te zeggen. Hij oefent je spieren voor jou. Hij gaat nou een andere sequence. Ja. It actually, like, it tingles right through the center of my hand. That's why. My arm is going weird. Wait, my arm is like switching now. Oh, okay. Wat krijg je? Okay, daar is helemaal wow. Trouw hem gewoon op vooraan. We kunnen vastnemen, zie je op gebied. Kijk, je mist me vast aan, Nico. Zo, neem hem op brand. Ja. Dit is Rian's voorarm. Je kan niet camera creëren. Je kan niet leren wat het doen. It's so weird. Nee, met je Hallo, je mee gaan nemen daar. Zeg maar op mijn voorarm. Ja, Paul. Wacht, dit wordt alles. Je echt maar knap. Paul, Maar ik ga nog op Trouw is voorarm. Op deze hoor. Hij moet voorarm pas. I did Ja. it, then you can do it. Oké, nee. Dan heb ik straks kan Nee, nou kan je niet checken. Hij gaat nou een stage spelen, hè. Mariana, joh, die kant toe dat ik het kan afnemen.